kijkers, mijn naam is Lotte en welkom weer een nieuwe video van Super Mario Odyssey. Vandaag gaan we weer lekker manen collecten. En trouwens, zeggen we de comments of jullie willen dat ik ook boss battles ga doen. We gaan vandaag weer lekker manen collecten in het Zandrijk. Ik heb er al een paar. Laten we gaan. Voor deze heb je Jaxie nodig. Oké, hoe gaan we met jou omhoog? How do we go omhoog with you? Oh ja, ik weet het al. Zo, ja, oké, dan moeten we deze even openmaken. Hup, ja, oké. En dan moeten we hierheen. Kijk uit, trouwens, laat even like achter als jullie Super Mario Odyssey super awesome vinden. Ja, oké, dan gaat hij heel een raar verhaal te vertellen. Dat boeit me allemaal niet en dan krijgen we hem aan. Trouwens, ik heb nu al 2 manen gecollect, maar die waren heel simpel. Eentje zat hier op zo'n palmboom gewoon. En eentje, die lag daar. Die soort onzichtbare maan. En hier is ook ergens een schilderij. Ik weet niet meer of ik die in mijn serie had gedaan. Dat weet ik niet. Come on, schiet op. Ik weet niet of die vogel had gedaan. Oké, laat maar. Laat maar. Oké, we gaan nog even. Kijk, naar dit paaltje moeten we heen. Hier. Hier is het schilderij. Oké, ja, die hebben we al gedaan. Die hebben we al gedaan. Oké, weer even de Jaxie oproepen. Ja. Hello. Auw. Oh. Oh, wat? Dat damage je niet. En dan gaan we hier. En de vorige keer vond ik dit super moeilijk. Maar het is eigenlijk gewoon echt easy. Here we are. Oeh. Appa, appa, appa. Oh. Oh, ik sta niet op te letten. Oké, ja, ik hoef die muntjes niet. Eerst gaan we hier de muziekdeel doen. Hop. Nee. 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 Oh my god, dat moet zo makkelijk zijn. Maar ik ben altijd zo scheef. Nee, op het laatste kan je wel volgens mij de hele tijd afremmen. Als het goed is. Nee, je moet niet te veel remmen. Dan raakt hij weer moe of zo. Zo, dat kan wel. Yes. Oh, ik ging zo erg scheef, jongen. Ik kon nog wel even B klikken, denk ik. Beam, we got it. Oké, we hebben dus deze maan. En nu moeten we dus nog even bij het einde komen. Oh, nee, ik neem niet die dunne weg voor wat paarse muntjes. Dat je sneller bent, dat interesseert me echt niet. Dat was echt... Ja, ik wist niet dat dat daar zat. Oh... De muziek is wel echt awesome. Oké, je kan ook afremmen een beetje gebruiken om betere bochten te maken. Zo, dan draait die echt heel raar. Nee, wat? Hij was echt net verplaatst en toen ging ik erop. Got it. Ik heb, toen ik dit spel had uitgespeeld, heb ik nog een account gemaakt om manen te gaan zoeken. Die ik dan, dat ik precies weet waar ze zijn in video's. En daar heb ik deze secret met die muzieknoot niet gedaan. Alleen ik heb wel gewoon het einde in één keer gehaald. Dus. Oh, oh. Bing! Oh, yes! Tum, tum, tum! Oké, we moeten het wel even op de coole manier doen. Oké, ik weet niet of ik deze al heb. Oké, nee, die heb ik dus niet. Dat was echt een lucky bastard. Ja, dat kan wel. Wheel. Die paar muntjes boeien me niet. Auw. Zo, dat is niet meer kindvriendelijk. Mario is doodgegaan door gif. Oh, daarboven zit een maan. Dan moeten we denk ik met een bullet bill komen. Trouwens, ik weet nog een secret hierin. Serieus, ik dacht dat het de maan was. Oh my god. Oké, nee, dat is wel echt een beetje... Oeh, music not. Yes, concentrating was needed. Ga weg! Bukken! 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 Tss. Hup! Bukken! Bukken! De kogels gingen door mijn kopje heen.
Hier hebben we de glider, de sugar glider. Oké, dan moeten we op die achterste komen. Gliden. Dan moeten we maar even gliden. Pa-pa-pa! Door die pa-pa-pa heb ik het niet gered. Heerlijk dit. Altijd als je een checkpoint wil kiezen, kies je altijd de verkeerde checkpoint. Dat haat ik aan controllers. Maar ik ben gewoon niet goed met controllers. Muis is so much more precise. Moet ik wel een beetje recht gaan vliegen. Ik ben er klaar mee. We gaan wel de Koopa. We gaan wel de Koopa race doen. Het Koopa parcours. Dat is leuk. Ik vind het Koopa parcours altijd wel heel leuk. Want dan leer je nieuwe tricks hoe je snel door de map kan komen. Razend snelle racer, vriend. Ik hoop dat je dat al zou zeggen. Een beetje lauwe pet. Het is in de avond. Nee, dat betekent dat er ook skeletten zijn. Ja, ik weet niet waar ik heen moet. Oké, je moet gewoon daar naar die start. Ja, ik pak die Jaxie hoor. Ik wil niet veel zeggen, maar ik pak die Jaxie. Dan ben ik sowieso eerst aan. Oké, sowieso is Jaxie slow, maar. Dat weet je nu al bij profparcours Jaxie slow, maar dat is gewoon om je af te leiden, want dan moet je helemaal om. Ja, oké, dat is slow, maar je moet via die shortcuts. Ja, rechts. Ja, nu kan het nog wel, maar bij profparcours kan dat nooit. Yo, dit is een nice shot. Oh, opletten. Opletten. First place. Get wrecked. Nee! Weet ik veel dat daar de finish is? Dat kan ik toch niet weten? Oké, ik kan beter nu even de shortcuts oefenen. Oké, ik heb een idee. Dat je met de Jaxie... Oké, nee, deze wil ik gewoon even eerst worden. Die gaan gewoon via elektriciteit gevalletje. Oh, dat is wel OP. Dat vind ik niet zo leuk. Koopa Troopen. Straks bij het moeilijke parcours ga ik wel eventjes kijken wat de gouden Koopa gaat doen. Oké, daar is de finish al. Finish! Oké, dat was voor de mic niet zo nice. Beginnersparcours, new record. Oh, daar kwam net echt die Koopa zo. Wauw, wat een snelheid. Joepie, we have a man. Padapakapaka. Profparcours, kom maar op. Ik volg nu gewoon even de gouden dude. Wat doet hij? Oké, hij doet dat. Springt hij daar gewoon normaal? Pakt hij de Jaxie? Oké, hij zit daar met de Jaxie. Wat gaat hij doen? Nee, neemt hij serieus gewoon deze weg. Met de Jaxie, dat is echt heel zielig. Maar dan zit hij vast. Oh, wat? Hou op! Wat? Wat? Hoe doet hij dat? Ik moet daarna denk ik rollen als ik bij het stadje ben. Ga het nog een keer proberen. We weten het. Oh, we zijn tegelijk. We zijn tegelijk. Oh, dit is spannend. Spannend. Zo, wat doet Mario raar met zijn hoofd? Oké, ze moet nog ons aan. Oh, sorry kijkers. Get wrecked. Hij was echt veel later. Waarom doet hij zo raar botsen? AI, what are you doing? We gaan denk ik weg uit het zandrijk, maar aan de collect. Ik wil een stedenrijk. Dat is leuk. Die vind ik zo leuk. Oké, dan gaan we even terug naar de Odyssey. Nieuw, we hebben weer wat mana erbij. Gaat hard. Ik heb het echt mega heet. Je wil niet weten hoe heet ik het heb. We gaan het op een coole manier doen. Op een hele coole. Oké, dat was een beetje stom. Oké, nou. Nee, ik wil niet met jou praten. Oeh, we hebben gewoon een maan. Terwijl ik per ongeluk tegen iemand praat. Maar dit ding staat er voor een reden. Maar ik weet niet voor welke reden. Oké, ja, leuk. Ik hoef niet meer. Oeh. We hebben de M. En we hebben de A. Ik kan het gewoon capture trouwens. R-I-O. It's a me, Mario. Willen we witte Mario of gekleurde Mario? Ik wil eigenlijk witte Mario, maar deze is hij waarschijnlijk niet goedgekeurd. Ga weg. Zo. Oh ja, dat werkt. Mario. Ja, die is goed.
Mario. Nog die I. And we got a moon. Maar waarom staan die vraagtekens erop? Wat is dat? So weird. Wil ik eigenlijk ook wel. Dat is wel vet. Dikke reclame. De paaltjes. Klappen. Let's go. Ja, wat is dit? Wat is dit? Oeh, ik ga rijden. Oh, dus als je weg wil. Oké. Oh nee, die tanks zijn zo stom. Om te besturen. Oké, dit is wel goed. Hup. Oh nee, mini-moons. Oké, kijk uit. Tank. Blijven bewegen. Oh, hier is je maan. Later. Zo, dive. Oké, go. Oh nee, ik heb niet alle mini-moons. Ja, dat boeit me niet. Later. Wow, Mario heeft drie skills, maar je kan niet echt rijden. Wat een teleurstelling, Mario. Ah! Do not turn left. Oké. Huh? Wat is dit? Gewoon een coin. Maar ik wil eventjes op een gebouw klimmen. Zoals dit, kijk. What? What is this? Oké, het casino. Oké, dat wil ik wel doen. Voor een maan. Altijd, tuurlijk. Yo. Oké. Oké, we klimmen. Nee, ik weet iets waar we op kunnen klimmen. Nee, oh, jij gaat zo snel als je van die paaltjes afgaat. Dat is zo geweldig. Super Mario Maker. We gaan even op het hoogste gebouw gaan we er even staan. Want volgens mij weet ik ergens waar een maan zit. Oké, ik weet nog bij drie plekken waar een maan zit, denk ik. Denk ik, hoop ik. Dat is niet hier trouwens. Yes, got it. Oké, zo. Nee. Moeten we nu naar binnen? Nee, gelukkig. Oh, het kan met elektriciteit. Elektriciteit is chill. Oh, met de scooter. Nee, die is zo naar. Oh, hier zit sowieso een maan. We got a moon. Hoe gaat dit? Ja, maan. Check hoe vet het is. New Donk City. Ik ga iets proberen. Hou op! Gelukkig, ik sta hier nog wel op. Het is beter dan dat ik helemaal naar beneden was gepleurd, want ik wou een soort trick doen. Oké, daar. Oh. Dit is zo close elke keer. Hoog wil je wel niet dat ik ga. Welcome to the damn party. Ik weet niet meer wat ik vroeger altijd zei, maar ik zei altijd iets. Hou op. I want to get. Dat was echt brug. Yes, oh yes, ik heb hem, my daddy. Oh, ik zie nog een maan. Dikke stacks of coins. Eigenlijk is het een soort van mislukt, want ik wou iets speciaals doen. Waarom sta ik nou te dansen? Dit wordt heel vet. Oh nee, oh my god, Mario. Waarom heb je het nou weer verpest? Hier staat toch een maan? Dude, ik wil niet veel zeggen. But here was a moon. We moeten daarheen. Zo, hier moeten we heen. Naar de elektriciteit. Dat was echt hitboxes. Dat was echt hitboxes. Vogel. Oh, ik had het bijna. Boom. Yes, we got a moon. Oh, hij gaat iets opsporen. Opsporing verzocht. Ik ga je aanmoedigen. Oh, hij zegt dat hier iets is. We got a moon. Het is echt hetzelfde als bij het strandrijk. Waarom jat je nou mijn cap? Ga je iets zoeken?
ken die vogel, is echt die hond pakte mijn cap af. Laat de hond. Gaan we hier naar boven misschien? Stedenrijk is toch iets saaier dan ik dacht. Dat voor je skills, hè? Dat voor je skills. Geef toe, geef toe. Nu moeten we geen kaas meer op choppen. Welcome to the chopper. Oké, als ik hem dood respawnt, die... Heb ik hem nodig? Heb ik hem per se nodig? Want dan kwit ik. Ze dus je helemaal niet te pakken. Kijk, dit doe ik gewoon... Maar in ieder geval, laat even een like achter als jullie meer ragende afleveringen willen zien van Super Mario Odyssey. Dan zie ik jullie bij de volgende video. Later!